Het had dit seizoen behoorlijk onrustig geweest in Snits. Want we zijn nog net eens heel mooi de competitie, maar ze zijn hier in Snits al met de tweede trainer wanden. De 28-jarige oud-international Petra Groenland is zo'n 2 wedstrijden de baas. En zij moet ervoor zorgen dat Snits een stabiele factor wordt in de A-League. Tjestonder Capelle had 2 punten meer dan de Snitsers en wol het team van Petra Groenland een eerste stap zetten richting play-offs. Dan moet het dus woon worden van deze directe concurrent. Maar Groenland shot al volle vierde vooruit. En daarna dan komen Taurus en Dok, Peelpoes, alles komt nog bij ons. Dus er zijn er nog mogelijkheden zat. Je bent een positivo. Ik wel, ja, tuurlijk. Ja. Maar ik bedoel, als je naar de ranglijst kijkt, is er eigenlijk geen aanleiding voor. Nee, maar ik denk dat je op dit moment niet naar de ranglijst moet kijken. Ik kijk naar mijn team, ik kijk wat erin zit. En ik denk dat ze als team beter zijn geworden. En dan proberen we dat uit te bouwen. En dan komen we vanzelf wel richting plek 7, 6, 5, 4. Ja, je bent een positivo, dat zei ik al. Ja. Tjestonder Capelle had de laatste 4 wedstrijden alweer verlen. De lezen dus absoluut mogelijkheden. En Snits zet er goed uit aan de eerste set. Go, hoppa! Gaat-ie, kom aan! De eerste set gaat mij 24 joggetje naar de Snitsers. We staan gewoon hartstikke goed spelen. Je voert goed je opdrachten uit. Surf, je ziet dat het werkt, dus haal daar vertrouwen uit. Maar zo goed als het gaat in het begin, zo min gaat het in de set daarna. Het is geen kleutervolleybal, hé! Kom aan nou! Het verval is enorm. Het rint net meer. De echte felheid ontbreekt. En ballen die de eerste set nog goed gingen, die gaan nou uit. En zag ik naar de reactie van Petra Groenland aan de kant van het veld. Agressiever, kom op! Gaat-ie! Wat is het met verdediging? Je zegt kut, man! En wij, en wij, en wij! Godverdomme! En zo stiert Groenland 2 sets lang onder de zijdlijnen. Maar ze krijgt haar ploeg maar net op de rails. Want ook in de 4e set is het op een nij Capelle die het hield de vastsprong had van 3 punten. Het liep het een kwestie van minuten dat Snits de wedstrijd met 3-1 verliezen zal. Op 21-24 had Capelle 3 matchpoints en er liep het al een soort van bereisting te wezen bij Petra Groenland. Maar hoe is het mogelijk? Snits werkt het alle 3 de matchpoints voort. Sterker nog, ze pakken 4 punten op Riegen. Zo is dat! Lekker hoor! 24-24, setpoint voor de thuisploeg. Handen! Maar de bal gaat via het blok uit en zo is het 24-24. En dan gaat het om en om in deze 4e set. Dan weer komt Capelle op matchpoint en dan weer is het Snits die het matchpoint voortwerkt en zelfs op setpoint komt. Go, go, go! Het is 26 gelijk. Harkje naar het commentaar van Groenland. Ja! Hoppa! Kom aan! Snits op een ei op setpoint. 27-26. Kom aan, hier! Oh, netjes, netjes! Oh, Jessica, verdomme! Die kan je tippen! Hey! En zo gaat het heel tijd in deze krankzinnige 4e set. Bij de stoorn 31-32 in het vadiel van Capelle op een nij matchpoint. Maar deze smash van Saskia Bos valt binnen en dan is het dus 32 gelijk. Let op, let op, let op, let op. Hebben wij. Het is een krankzinnige 4e set. 8 matchpoints uiteindelijk krijgt Capelle. Zo'n setpoints binnen voor Snits. Het is 34 gelijk. Rust, meiden, rust! Juist, Bos en met de opbouwen, smash. opbouwen. De stop is van Capelle. Go! Tik hem! En dan alsnog het punt voor Snits. Kom maar! Gaat die meiden! 36-34 voor Snits. Maar nee, jij hebt hem! Setpoint voor de thuisploeg. En het blok is daar. En zo sleept Snits er nog een 5e set uit. En dit komt on als een mokerslag bij Capelle, wiel Snits nou de flow te pakken heeft. En de vastsprong in de 5e set rint van Snits al gauw op. Het wordt 12-8, het wordt 13-8, het wordt 14-8. Matchpoint voor de Snitsers. En dan kan Venna Seinstra de wedstrijd die maatje. Via het blok gaat de bal uit. Snits wint zijn 2e wedstrijd dit seizoen in een thriller. Vooral de 4e set. 8 matchpoints kregen ze chin. Maar Snits wint uiteindelijk in 4 sets. En in deze absolute euforie komt de ultieme reactie van coach Petra Groenland. Geniet er lekker van en we zien elkaar maandag.